In deze video gaan we kijken hoe je kunt beginnen met beleggen via Bink. Zij bieden verschillende vormen van beleggen aan, verschillende pakketten. En in deze video gaan we deze verschillende pakketten met elkaar vergelijken. We gaan ons vooral richten voor de lange termijn, dus niet mensen zoals daytraders die elke dag bezig zijn, maar echt voor de lange termijn, dus misschien ook wel periodiek beleggen. En dit is eigenlijk vooral een introductie richting Bink, dat we een beetje de algemene globale informatie bekijken, ook de kosten gaan bekijken. Dit is om later verschillende aanbieders, bijvoorbeeld Bink, de Giro, de Rabobank, noem maar iets, met elkaar te kunnen vergelijken. Maar dat we nu dus alleen op hoofdniveau op de globale kosten gaan kijken. Dus laten we snel beginnen. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Mijn naam is Ruud en op dit kanaal maak ik elke week 2 video's. Die gaan over persoonlijke financiën, investeren en beleggen en passief inkomen. Dus zijn dat onderwerpen die je leuk vindt, waar je meer over wilt zien, abonneer je dan hieronder op het kanaal, dan mis je nooit meer een video. Maar in deze video gaan we dus kijken naar hoe je kunt beginnen met beleggen via Bink. Bink is een van de aanbieders waar ik ook gebruik maak van een pakket dat zij hebben. Dat zal ik als laatste in deze video behandelen. Maar zoals gezegd gaan we in deze video dus al hun pakketten een beetje snel bekijken. En we gaan ons vooral richten op de pakketten die hun aanbieden voor mensen die op de lange termijn willen beleggen. Dus stel jij gaat nu beginnen met beleggen, maar je wil vooral af en toe beleggen. Dus zeg maar elke maand een indexfonds kopen of een ETF. Dat dus maandelijks doen gedurende de komende 20, 30 jaar misschien wel. Nou, wat zijn dan de meest interessante pakketten die ze aanbieden en waarom zou je juist andere pakketten moeten laten liggen? Per pakket zal ik dan even snel aangeven op wie het gericht is en voor wie het misschien vooral niet gericht is, wat de kosten zijn in bepaalde situaties en waarom ik het wel of niet zou kiezen. Nou, voor jou kan het altijd anders zijn natuurlijk. Mocht je nou in deze video uiteindelijk een pakket vinden dat bij je past, kijk dan onder deze video even naar bepaalde links. Als je daar via klikt, dan krijg je ooit misschien transactietegoed. Of je helpt in ieder geval het kanaal als je op die links klikt en je eigen later aanmeldt. Dus mocht je geïnteresseerd zijn in een pakket, doe het dan via die links. En dan gaan we nu beginnen met het eerste pakket. En dat is het zelfbeleggen wat Bink aanbiedt. Dit is eigenlijk het pakket waar ik vroeger mee begonnen ben. Misschien wel 10 jaar geleden. En daar kun je dus ook behalve dus indexfonds en zo kopen, ook losse aandelen kopen. En dat was in ieder geval vroeger een van de weinige aanbieders. En zeker vergeleken met de normale banken zoals de Rabobank, ING en dat soort dingen, waren hun toen een goede kopen concurrent. Dus daar kon je makkelijk beginnen, goedkoop beginnen. Wat het ook interessant maakt is dat je kunt gebruik maken van Bink Academy. Dat is een gedeelte van hun website waar ze informatie hebben verzameld. Zoals webinars of de video's of informatie, blogartikelen die jou leren beleggen. Of in ieder geval de dingen die bij beleggen komen kijken worden daar uitgelegd. Dus je kunt daar best veel leren. En ook als je dus via zelfbeleggen doet dit pakket, dan heb je toegang tot dat gedeelte. En het pakket zelfbeleggen is eigenlijk nog opgedeeld in 3 dingen. Ten eerste heb je het pakket Green. En daarnaast heb je ook nog blue en black. En dat is afhankelijk van wat jij voor type belegger jij bent. Past het ene pakket beter bij jou dan het andere? Want kijken we nou bijvoorbeeld naar green. Dan zul je dat zien dat dat echt iets is voor de lange termijn. En dat is dus waar wij op dit moment gaan kijken. Zeker als je 1 à 2 keer per maand aandelen koopt of zo. Dan is dat een aantrekkelijk pakket voor jou. Het andere pakket wat ze hebben is blue. En dat is meer voor de actieve mensen. En ook als je bijvoorbeeld opties of turbo's gaat doen. Dus dan ga je meer een beetje speculeren zal ik het bijna noemen. Niet echt alleen maar aandelen aankopen en verkopen, maar er komen veel meer andere dingen bij kijken. En dat is dan een interessant pakket. En ze hebben ook nog het pakket Black. En dat is echt voor de daytraders. Dus dat zijn de mensen die gedurende een dag een aandeel willen kopen. Omdat ze denken dat het gedurende die dag gaat stijgen in waarde. En het liefst op het einde van de dag, of misschien zodra ze 10% of noem maar iets winst hebben gepakt. Ooit zelfs nog minder, met een procent stijging zijn ze al blij. Dan verkopen ze het aandeel weer. In ieder geval altijd binnen dezelfde dag kopen ze het aan en sluiten ze het. Waar wij dus vooral gaan kijken bij zelfbeleggen is naar het green pakket. Want zoals gezegd is dat voor de mensen die het voor de lange termijn doen en af en toe een aandeel kopen bijvoorbeeld. Wat dan altijd belangrijk is bij pakketten, zeker als je ze gaat vergelijken, zijn ook de kosten die ze meenemen. Nou, zoals gezegd kun je via dit pakket verschillende dingen kopen, zoals aandelen, indexfonds of ETF's bijvoorbeeld. En als we gaan kijken naar de tarieven die zij hiervoor vragen, dan zul je telkens zien dat ze beginnen met een euro voor elke aan- of verkoop altijd. Bijvoorbeeld bij aandelen is het 1 euro plus 0,15% van het aan te kopen bedrag, van het te besteden bedrag. Bij ETF's is dat 1 euro met 0,10%. Bij een beleggingsfonds is dat ook weer 1 euro met 0,15%. Maar waar je wel rekening mee moet houden is dat ze ook altijd gebruik maken van een minimum. Dus stel jij koopt maar voor 100 euro, dan zou je normaal 1 euro
25 bijvoorbeeld kwijt zijn. Nou, dan hebben ze altijd een minimumbedrag wat hoger ligt. Het minimumbedrag wat eigenlijk altijd gehanteerd wordt, in ieder geval bij aandelen en bij beleggingsfondsen, is 8 euro. En dat kan oplopen tot maximaal 150 euro. Maar ja, dan moet je dus echt letterlijk tonnen gaan investeren. Bij ETF's is dit iets lager. Dan ligt het minimum op 6 euro. Maar ligt het maximum nog steeds op 150 euro. En een andere kostenpost die ze hebben is de service fees. Eigenlijk een soort van abonnementsvorm. Want zodra je het pakket gebruikt, betaal je maandelijks een bedrag. Nou, dat is voor al die drie pakketten 3 euro. Plus 0,01% van je totale belegde vermogen. In ieder geval tot 400.000 euro. Maar aangezien wij gaan richten op beginners met beleggen, zul jij geen 4 ton te besteden hebben. Dus maakt op zich het eindbedrag niet uit. Ga er gewoon vanuit dat het in ieder geval 3 euro per maand kost. Plus 0,01% van het vermogen wat je hebt. Om de kosten wat makkelijker te vergelijken zal ik 3 voorbeelden pakken van maandelijkse inleg. Bijvoorbeeld van 100 euro, 250 euro en 500 euro. En dat zal ik in deze video gebruiken, maar ook in toekomstige video's bij andere aanbieders. Zodat je, misschien maak ik trouwens nog wel een uitgebreide video waar ik alles vergelijk. Maar als je nou telkens elke video specifiek gaat kijken, dan kun je ook makkelijk zelf dingen met elkaar vergelijken. Nou, zoals gezegd, het eerste bedrag, stel je het investeert maandelijks 100 euro. Wat zijn dan de kosten bij Bink zelf beleggen? In ieder geval in het Green pakket. Nou, kijken we dan naar aandelen bijvoorbeeld, pakken we daar 100 euro per maand, dan zijn je minimale kosten 11 euro en een cent. Ga je nou naar 250 euro in de maand, dan is dat 11 euro en 2 cent. En pak je nou 500 euro in de maand aan aandelen, is dat 11 euro en 5 cent. Wat je daar bijna opvalt is natuurlijk is dat het eigenlijk, naarmate je 5 keer zoveel inlegt, het eigenlijk maar 5 cent omhoog gaat. En dat heeft natuurlijk te maken met, ze hebben altijd een minimumbedrag en dat was 8 euro in het geval van aandelen. Daar heb je dus al 8 euro, dan heb je nog de maandelijkse fee van 3 euro, dan zit je al op 11 euro, dus je betaalt eigenlijk maar centenwerk met je inleg. En eigenlijk de rest is dus gewoon vaste lasten. En dat zie je ook terugkomen bij de ETF's of bij de beleggingsfondsen, want gaan we daar kijken naar 100 euro bijvoorbeeld bij ETF's, is dat 9,01 euro, bij 250 is het 9,02 euro, bij 500 euro in de maand is het 9,05 euro, en bij beleggingsfondsen is het ook eigenlijk hetzelfde als bij de aandelen, 11,01 euro, 11,02 euro en 11,05 euro. Dit zijn de laatste tarieven, die heeft Bink ergens vorig jaar geloof ik in 2018 vernieuwd en daar was toen best veel commentaar op. Ook vanuit bijvoorbeeld de Consumentenbond die daar zei van ja, mensen die af en toe handelen, dus mensen die passief beleggen in principe, die worden er harder door getroffen. Want ja, heel groot gedeelte zit in minimumbedragen en een service fee. Dus mensen die heel veel handelen, dan maakt het niet zoveel uit, maar mensen die beginnen bijvoorbeeld en op lange termijn die willen af en toe iets kopen, ja, die worden op zich redelijk hard getroffen met dit soort tarieven. Maar toch zijn er natuurlijk redenen waar dit pakket misschien toch goed bij jou aansluit. Nou, het eerste daarvan is natuurlijk het systeem dat ze aanbieden. Het platform eigenlijk. Dit is een award-winning platform, dus ze hebben regelmatig prijzen meegewonnen. Nou is natuurlijk wel de vraag, ik gebruik persoonlijk de Giro. Ik vind dat geen moeilijk platform. Heel begrijpelijk, dus ik zou niet zeggen waarom dit nou beter is, maar ja. Er heeft een jury naar gekeken en het is gewoon makkelijker te gebruiken. Of meer informatie misschien wel. Dus dat kan een reden zijn om het te gaan gebruiken. En mocht je op dit moment nou beleggingen doen via een bank zoals de Rabobank of ING of ABN. Dan ben je met dit pakket vaak toch goedkoper uit. Omdat je hebt hier minimumbedragen. Maar vaak bij een bank zijn deze bedragen nog hoger. Waardoor je toch op deze manier toch al geld kunt besparen. En omdat je denkt van ja, de Bink Bank is een aantrekkelijke bank met in ieder geval lagere tarieven dan bijvoorbeeld een Rabobank. Ik weet niet wat de Rabobank vraagt, maar ik stel maar even dat het lager is in ieder geval. Dan kan het dus toch een goede optie voor je zijn. Mocht je nou denken van ja, dit is een goed pakket voor mij. Het past toch bij mij. Kijk dan even onder deze video naar de link. Klik op de goede link. Degene met Bink zelf beleggen. Dan heb je namelijk 3 maanden geen servicekosten. En je krijgt 200 euro transactietegoed. Nou, ik krijg ook een vergoeding als je via die link je eigen daarbij aanmeldt. Dus dan ben ik ook met dit kanaal meegeholpen. Maar ik heb nog 2 andere pakketten van Bink die misschien ook wel interessant zijn voor jou. Dus laten we daar eerst even naar gaan kijken. Want naast het zelfbeleggen biedt Bink dus ook nog andere pakketten aan. Nou, 1 daarvan is het fondsbeleggen of de fundcoach van Bink. En hierbij kun je beleggen in diverse fondsen of ETF's van bijvoorbeeld de Think ETF of van BlackRock. Op de pagina van het fondsbeleggen van Bink zie je bijvoorbeeld 3 pakketten van Think ETF, maar ook die van BlackRock staan. En dan zie je eigenlijk verschillende risico's. Dus welke risico's wil je nemen? Nou, ze noemen het dan defensief, neutraal of offensief. Dus
Ja, offensief neem je wat meer risico, kun je meer rendement maken. Je kunt daar dus zelf kiezen welk fonds jij je geld insteekt. En je ziet dan ook direct eigenlijk de risico's die het met zich meeneemt. Maar je kunt via dit fonds beleggen ook kiezen voor duurzaam beleggen. Bijvoorbeeld van de Triodos Bank of van de ASN Bank. Nou, daar heb ik laatst een video over gemaakt. Dus wil jij meer zien daarover, klik dan hier even in de hoek. Dan heb je meer over wat nou groenfondsen zijn, duurzaam beleggen, belastingvoordelen die dit met zich meeneemt. Dat vind je allemaal terug in die video. Maar laten we ook bij dit fonds beleggen gaan kijken naar de kosten. Want wat ik altijd zeg, kosten zijn vaak heel erg belangrijk. Zeker op de lange termijn wil je zo min mogelijk maandelijks of jaarlijkse kosten maken, omdat je rendement dan hoger wordt. En dat is op de lange termijn, kan dat echt heel veel geld schelen. Als we nou in het begin kijken naar de prijzen, dan zul je zien dat de ETF's en de beleggingsfondsen dezelfde prijzen hebben als bij het pakket wat we hier van tevoren hadden besproken, het green pakket van het zelf beleggen. Maar wat het juist interessant maakt, dit pakket, en aangezien deze video dus gaat voor investeren op de lange termijn of periodiek beleggen, is juist dat periodiek beleggen. Want als je goed gaat kijken op de website, zul je zien dat je wanneer je maandelijkse inleg doet, dat je dan geen kosten met zich meeneemt. En dat is in ieder geval wanneer je tussen de 20 euro en 9.999 euro per maand belegt. Dus dat is voor de meeste, en zeker voor beginners, is 20 euro in de maand een best wel laag bedrag om te beginnen. En bijna 10.000 euro in de maand is wel echt een heel groot bedrag. Maar je kunt er steeds dus voor dat bedrag zonder kosten maandelijks inleggen. Natuurlijk hebben ze wel servicekosten die ze dan weer in rekening brengen. Nou, dat is eigenlijk altijd 0,18% per jaar. Plus nog de fondskosten. Dus stel, je gaat voor het ene ETF-fonds van Think ETF of juist voor het andere van BlackRock. Nou, daar liggen een beetje de kosten. Verschillen liggen daartussen, want het ligt afhankelijk van hoe vaak er binnen dat fonds bijvoorbeeld gehandeld wordt. Maar ga er maar vanuit dat het fonds zeg maar tussen de 0,28% en 0,5% per jaar liggen. Kijken we dan weer even naar het overzichtje van maandelijks 100, 250 en 500 euro investeren. Nou, dan wordt het natuurlijk een stuk interessanter, omdat je dat, zoals gezegd, periodiek beleggen of maandelijks beleggen neemt hier geen kosten voor rekening eigenlijk bij dit pakket. Dus kijken we naar 100 euro in de maand, dan zul je zien dat dit 0 euro is in principe. Bij 250 euro is het ook 0 euro, bij 500 euro ook. En dit is dan bijvoorbeeld voor wanneer je 0,46% aan kosten hebt. Dus je hebt die service fee van 0,18 met het goedkoopste fonds erbij van 0,28. Nou, dan zijn er natuurlijk wel kosten die het met zich meeneemt omdat je gedurende het jaar vermogen opbouwt. Nou, dat ligt zeg maar tussen de 5,5%. Wanneer je 100 euro in de maand investeert of wanneer je 500 euro in de maand investeert, betaal je uiteindelijk 27,60 euro. Mocht je nou voor kiezen om dus de service fee van 0,18 en het duurste fonds van 0,5% per jaar te kiezen, dan kom je uit dus op 0,68%. En dan is er steeds 0 euro bij 100 euro, 250 euro en 500 euro in de maand. Maar dan zijn natuurlijk wel je kosten op jaarbasis iets hoger. Dus bij die bedragen is dat eerst dus 8,16 euro. 20,40 euro of wanneer je 500 euro in de maand investeert, is dat 40,80 euro dat je per jaar aan servicekosten betaalt. Voor wie is dit pakket dan interessant? Nou, ten eerste, zoals je hebt kunnen merken, is dat voor mensen die periodiek, dus maandelijks geld willen inleggen, omdat je dan in ieder geval niet de transactiekosten hebt. Je hebt wel de service fee, de jaarlijkse kosten, maar die heb je bij heel veel pakketten. Dus het is vooral interessant wanneer je maandelijks tussen de 20 en 10.000 euro inlegt dus inderdaad. En wat je hierbij niet hebt is dat je aandelen kunt kopen, want dat komt bij zelfbeleggen nog wel. Hier kun je gewoon kiezen uit verschillende ETF's of beleggingsfondsen. Dus je bent wel beperkt in je keuze, ten eerste omdat je geen aandelen kunt kopen en ten tweede omdat je maar uit beperkt aantal ETF's of beleggingsfondsen kunt kiezen. Dus dat is dan weer een beetje het nadeel, maar zeker voor beginners zit je goede fondsen tussen, waardoor je eigenlijk dus zeker wanneer je maandelijks belegt tegen lage kosten, toch al je geld kunt investeren voor de lange termijn. En ook hier geldt natuurlijk waarbij onder deze video vind je een link. Klik op de goede dus, op de Bink fonds beleggen. Nou, dan kom je weer op de juiste pagina uit. Wederom steun je dan het kanaal mocht je nou via je link je eigen aanmelden als dat het goede fonds is wat bij jou past. Kijk ook nog even naar het volgende fonds, want dat lijkt heel erg op dit fonds. Maar het is toch net iets anders en waardoor het misschien nog wel beter bij jou past. En dat fonds is Bink Forward. Of zoals hun het zeggen, misschien Bink laten beleggen. In dat geval doe je dus niet zelf beleggen, maar maak je maandelijks een bedrag over. En wat wordt belegd voor jou namens een team wat daarmee bezig is. Dit is het pakket van Bink wat ik op dit moment gebruik. Toen ik het hiermee begon, heette het nog Prittel. En dat bedrijf is uiteindelijk overgenomen door Bink. En ik doe het nu geloof ik een jaar of drie ongeveer. En ik heb inmiddels mijn pakket, mijn vermogen wat hierin zit, ligt rond de 12.000 euro, ligt een beetje aan of de beurs goed gaat of niet. En maandelijks maak ik hier 300 euro naar over, wat dan weer automatisch belegd wordt voor mij. Wat Bink Forward nou interessant maakt ten opzichte van het vorige pakket, het fonds beleggen, is ten eerste dat je meer keuze hebt, je kunt meer spreiding.
Want je hebt niet alleen die pakketten die we straks zagen of het duurzaam beleggen. Maar je kunt over veel meer pakketten doen hun het verspreiden voor jou. Dus ook fondsen van Vanguard bijvoorbeeld. Maar ook obligaties of vastgoed. Dus je kunt zelf die spreiding aangeven wanneer je het pakket aanmaakt. Dan zul je zeggen welke risico's je hebt. Welke horizon je hebt. Je kunt een doel stellen van dit bedrag wil ik over zoveel jaar. En afhankelijk daarvan gaan zij dan een pakket samenstellen en volgens die verhouding kopen zij telkens iets aan. En het voordeel hiervan is ook nog dat ze, naarmate je dichter bij je doel komt, je eigenlijk risicoafbouw gaat doen. Dus er komt een groter gedeelte in obligaties die wat minder rendement, maar ook minder risico met zich meenemen. En dus ook minder aandelen op een gegeven moment. Dus die verhouding die neemt automatisch af. Dus naarmate je dichter bij je doel komt, zal je vermogen nog steeds wel groeien, maar niet meer zo hard. Maar het is ook belangrijk dat je juist die laatste jaren je vermogen behoudt. En niet als de beurs crasht dat je in één keer de helft kwijt bent, want dat wil je niet in de laatste jaren. Dat kan misschien nu wel, als je nog 20 jaar te gaan hebt, dan kun je daar nog van herstellen. Maar in de laatste jaren wil je dat risico zo klein mogelijk maken. En dat is dus automatisch ingebouwd bij BinkForward. De kosten bij BinkForward liggen iets hoger ten opzichte van het fonds beleggen. Nou, dat heeft natuurlijk mee te maken dat het systeem iets uitgebreider is. En dat je dat er belegd wordt voor jou. Maar de kosten zijn niet heel veel hoger. Maximaal is het 0,73%. En bij het andere pakket was het 0,78%. Dus 0,05% per jaar. En dat is dus een maximum. Zelf heb ik zitten kijken, zit ik op 0,7% per jaar. En dat ligt dus een beetje aan welke risico's je neemt, welke ETF's er gebruikt worden voor jou. Dat neemt dus de kosten voor rekening. Maar in principe, ten opzichte van het andere pakket, valt het op zich best wel mee. En wat het ook vooral interessant maakt, zoals ik zeg, maandelijks leg ik bijvoorbeeld €300 in dit pakket in. En dat wordt dan voor mij belegd. Maar wat je hierbij hebt, is dat je misschien, stel de prijs van een ETF is op dit moment geen €100, waardoor ik er precies 3 zou kunnen kopen, maar hij is 110. Dus dan zou ik eigenlijk €220 twee ETF's kunnen kopen en blijf ik met €80 zitten. Nou, het voordeel van BinkForward is dat ze ook die laatste €80, dus eigenlijk een gedeelte van een aandeel kunnen kopen of van een ETF. Dat op die manier eigenlijk de volledige inleg die jij telkens hebt volledig benut wordt en dus ook maximaal rendement maakt. En dat kan, zover ik zie, bij fondsbeleggen niet. Daar ben je dus echt verplicht aan telkens hele aandelen of ETF's of zo te kopen. En blijf je dus vaak met een stukje overzitten, wat je pas misschien de volgende maand weer kunt gebruiken, maar in ieder geval in die tussentijd geen rendement op kunt maken. En dat is dus hier wel bij. Dus wanneer is nou BinkForward interessant voor jou? Ten eerste weer als jij periodiek gaat beleggen, dus maandelijks geld erin stort. Zoals gezegd, ik doe dat €300 in de maand, maar het kan al vanaf een veel lager bedrag. Volgens mij vanaf elk bedrag, maar laten we uitgaan ook gewoon die €20 die we uit het andere pakket zagen. Het voordeel ten opzichte dus van het fondsbeleg is ten eerste dat je meer spreiding hebt. Maar ten tweede is ook dat je gedeeltes van aandelen kunt kopen, waardoor je dus je volledige inleg elke maand benut wordt. En afhankelijk van hoe jij je profiel in het begin instelt, naar aanleiding van wat vragen die ze je stellen, schatten ze in welke horizon je hebt, dus hoeveel jaar jij vooruit wil kijken, risicoafbouw. Gaan ze eigenlijk regelmatig jouw portfolio een beetje updaten. Dus stel, bepaalde fondsen doen het wat minder. Die zijn dan in één keer niet 80% meer zoals geëikt was eigenlijk, maar die zijn op dit moment nog 70%. Nou, dan gaan ze een beetje de koersen of de verhoudingen van misschien obligaties, vastgoed, Vanguard, ETF's of zo, die gaan ze automatisch voor jou bijwerken, zodat ze weer naar het doel komen eigenlijk wat je van tevoren hebt aangegeven. Dus in dit pakket wordt eigenlijk gewoon meer geautomatiseerd voor je. Het aankopen gaat meer automatisch, het balanceren tussen de verschillende opties of fondsen of beleggingsstrategieën gebeurt ook automatisch voor je. Nou, zoals gezegd betaal je daar een klein beetje voor, maar de verhouding met het fondsbeleggen waar je alles zelf moet doen, vind ik op zich nog wel redelijk. Zoals gezegd is de 200ste in mijn geval, dus vind ik op zich wel prima dat het allemaal voor mij gedaan wordt. En ik heb dan ook altijd gekozen om maandelijks er steeds hierin te beleggen. Ten eerste omdat het rendement gewoon de laatste tijd best wel goed is. Kijk je nou, sinds het begin heb ik volgens mij ongeveer 14%. Maar ook de laatste maanden gaat het eigenlijk best wel goed met de verhoudingen die ik heb. En dus bijna €1000 in de plus op dit beleggingsfonds, op dit portfolio. Maar ik deed het ook altijd om te gaan kijken van, stel iemand anders belegt mijn geld, waar steken zij het in? Welke verhouding, welke fondsen? Zeker als je gaat beginnen, kun je dus eigenlijk best wel veel leren van dit soort dingen. Je kunt juist die fondsen gaan volgen, kijken wat de rendementen via hun zijn. Of wanneer je het zelf zou doen, en op lange termijn misschien je strategie een beetje aanpassen en dus meer zelf gaan doen. En het is natuurlijk gewoon een extra spreiding, omdat er hier ook in obligaties zit of in vastgoed. Dat heb ik in mijn eigen portfolio bij de Giro dus niet. Dus dit zorgt er gewoon voor dat ik ook juist op die vlakken eigenlijk een beetje spreiding extra inbouw, zodat mijn vermogen dus iets meer verspreid is, wat altijd beter is op de lange termijn. En ik ben dus erg tevreden over dit fonds en misschien is het ook wel een product of een pakket wat bij jou past. Nou, als je dat denkt, kijk dan weer even onder de video, het BinkForward pakket. Daar zit ook weer een link, dan kom je op het juiste pakket uit.
Misschien zit er nog wel een voordeeltje van jou in als je via die link aanklikt. Dat weet ik niet zeker. Maar in ieder geval, je steunt het kanaal ermee als je wel via die link aanklikt en je eigen aanmeldt. Dat is altijd al leuk voor mij, want daar help je het kanaal natuurlijk alleen maar mee. Vond je nou een leuke video, geef even een duimpje omhoog. Vond je het wat minder, geef even een duimpje omlaag. En laat in ieder geval onder de video weten wat je goed vond of wat je minder goed vond. En wat misschien voor de volgende keer wat ik beter kan doen. Zoals gezegd maak ik elke week 2 video's. Die gaan over persoonlijke financiën, investeren en beleggen en passief inkomen. Dus ben je nog geen lid van dit kanaal, maar je zit nog wel steeds te kijken. Zijn het waarschijnlijk onderwerpen die je interessant vindt. Dus abonneer je hier links of rechtsonder voor jullie op het knopje, dan mis je nooit meer een video. En we hebben ook een Discord chat met inmiddels meer dan 100 mensen zijn erin actief. Dat praat over al deze onderwerpen. Misschien heb je nog vragen naar aanleiding van deze video, die kun je ook daar stellen. Dan zijn er misschien wel 100 mensen die je antwoord kunnen geven, die ervaringen hebben met bepaalde producten. Dus heb je ideeën of vragen, kom naar onze Discord chat. Altijd gezellig, altijd leerzaam in ieder geval. En dan zie ik jullie graag in de volgende video weer terug.